Centraal Bureau voor de Statistiek informeert dat het de volkstelling zal verlengen tot en met 27 november aanstaande. Tijdens deze periode wordt niet alleen de reguliere telling bij gezinnen voortgezet, maar begint ook de zogenoemde secundaire telling. De secundaire telling was al gepland om plaats te vinden gedurende de maand november. Tijdens deze secundaire telling worden huizen bezocht die om verschillende redenen nog niet zijn geteld. Redenen voor deze verlenging zijn onder andere enquêteurs die zijn uitgevallen gedurende deze periode, waardoor er minder mensen in het veld zijn om huizen te bezoeken. Ook de overmatige hitte op dit moment heeft geleid tot verminderde productiviteit van de enquêteurs. Om deze redenen wordt overwogen om andere alternatieven te introduceren om de productiviteit te handhaven. Van de totale ongeveer 80.000 adressen die moeten worden bezocht, heeft de volkstelling tot nu toe 49% van deze adressen bezocht tot de huidige datum. Het Centraal Bureau voor Statistiek vraagt alle personen bij wie de volkstelling nog niet is afgerond om geduldig te zijn en te wachten op een bezoek gedurende